Ik ben Matthias Soberon, ik ben leerkracht en cocktailblogger. Ik post elke dag nieuwe cocktailrecepten op mijn blog, dus als je inspiratie zoekt, bij mij zeker geen gebrek. Zeker en vast bitter, maar in de zomer ook soms een keer zoet. Zeker en vast onderschat. Het is heel mixable en ook super lekker puur te drinken, maar de smaken zijn vooral vaak onbekend. Mijn cocktail heet de Pinot Swizzle. Dat is een combinatie van Pinot Blanc, Rhum Agricole, roze pompelmoessap, limoensap, gembersiroop, gegarneerd met een beetje munt en pompelmoes. Ik heb mijn cocktail gemaakt met de Pinot Blanc van Domaine Duchesne, omdat de honing en notige toetsen ervan perfect passen in mijn cocktail. Ik draag mijn Pinot cocktail op aan iedereen die wil leren cocktails maken met Pinot de Charente, omdat de perfecte introductie ervoor is. Moest ik een hapje serveren bij mijn cocktail, zou ik ofwel kiezen voor een stukje lekkere geitenkaas, als je het voor het eten serveert, of misschien een taartje bij pompelmoes als dessert. Perfecte moment om te genieten van mijn cocktail is als het zonnetje goed aan het schijnen is, zo net na de middag, en je goesting hebt in een verfrissende cocktail. Gewoon doen. Neem je classic cocktails waarin dat er likeurwijnen of fortified wines gebruikt worden. Probeer het een keer uit met Pinot en zie wat dat geeft.